Interessante zet. U hebt daar precies lang over nagedacht. Soms vraag ik mij toch wel af waar je eigenlijk allemaal zit aan te denken. Het is gewoon een kwestie van vooruitdenken. Te veel vooruitdenken kan gevaarlijk zijn. U zou wel eens heel erg verrast kunnen worden. Als ik een goede zet zie, dan is het gewoon een kwestie van een betere te vinden. Nu gaat de psychologische kant op. Persoonlijk ben ik ervan overtuigd dat de persoonlijkheid van de speler zich ook weerspiegelt in het spel. Elk element dat zijn karakter bepaalt, zal ook bepalen hoe het spel gespeeld wordt. Is dit een poging mij iets bij te leren, professor? Verbazingwekkend hoe snel uw conclusies trekt. Maar wat kan ik je dan nog bijleren? Ik denk dat er altijd wel iets bij te leren valt. Sorry, professor. Ik moet vertrekken. Mijn broer heeft mij nodig. Je kan geen kwaad, mijn beste Oliver. Je bent nu afgeleid en trouwens, je kan toch geen kant meer op. Laat het er ons vandaag op houden dat concentratie dé belangrijkste factor is bij het schaakspelen. Naast de psychologie, uiteraard. U vergeet iets, professor. Wat dan? Ik geloof niet in psychologie. Enkel in goede zetten. Waar zijt je? Ik ben zo snel als ik kon gekomen. Hoe is het met opa? Ik heb hem in slaap gekregen. Hij was weer op zoek naar zijn autosleutels. Het deed blijken alsof dat veel erger was. In tegenstelling tot u heb ik meer moeite om hem rustig te krijgen. Ik kan hier ook niet elke keer zijn, hè? En ik wel misschien. Luister even goed, kleine broer, naar wat ik te zeggen heb. Ik bedoel het echt wel goed, dit is niet zomaar. Ik besef maar al te goed dat jij voor opa echt alles wel zou doen. Ik krijg een mooie kans, echt het duurt niet lang. Heel veel geld, echt een deal, het is echt waar. Ik besef maar al te goed dat jij voor opa echt alles wel zou doen. Waarom stopt je dan niet met een van uw andere jobs? En niet meer voor eten kunnen zorgen, Olly, je weet dat ik dat niet kan. Opa's situatie is al erger geweest, maar het komt steeds meer voor, waardoor ik altijd te laat kom op mijn werk. Luister even goed, kleine broer, naar wat ik te zeggen heb. Ik bedoel het echt wel goed, het is niet zomaar. Ik besef maar al te goed dat jij voor opa echt alles wel zou doen. Ik verdien toch ook geld, ik verdien echt niet slecht. Het is niet eerlijk dat jij alles zelf zou moeten doen, broer. Ik ben er goed in, ik amuseer mij. Het is voor opa dat ik alles zou doen. En als dat niet genoeg is, is er ook nog ander bij. Naast dat schaken kan ik echt nog wel wat anders, hoor. Misschien word ik wel bakker, of wie weet verkoper. Het is niet eerlijk dat jij alles zelf moet doen, broer. Met die kleine schaakcompetities verdient je inderdaad niet genoeg om opa's therapie te betalen. Maar jij moet toch geen job gaan zoeken? Ik probeer zoveel mogelijk zelf aan de kant te zetten. Dat weet ik toch. Ja, maar waarom blokkeert je dat dan allemaal? Luister even goed, kleine broer, naar wat ik te zeggen heb. Ik bedoel het echt wel goed, het is niet zomaar. Ik besef maar al te goed dat jij voor opa echt alles wel zou doen. Luister even goed, grote broer, naar wat ik te zeggen heb. Ik bedoel het echt wel goed, het is niet zomaar. Ik besef maar al te goed dat jij voor opa echt alles wel zou doen. Heb ik hier nodig. Dicht bij opa.
Luister. Dat nieuw genezingsproces van opa blijkt echt te werken, maar het kost gewoon immens veel geld. Binnenkort heb ik weer genoeg geld om... Nee. Het is niet wat je denkt. Ik wil het er niet over hebben. Je weet wat je beloofd hebt. Er wordt niet meer gegokt. Ik heb het ook helemaal niet over gokken. Maak je geen zorgen. Het zijn overuren die terugbetaald worden. Olive! Wil dat dan zeggen dat jij vanavond niet thuis bent? Ik ben op tijd terug, zodat jij naar je afspraak kunt. Gaat jij eens gaan kijken bij opa? Ja. Weet dat onze ouders trots zijn op de man die dat ik hier voor mij heb staan. Hè? Dank u. Met Liam. Waar spreken we af? Als je niet weet welke zet te plaatsen, is dat een teken dat je tegenstander aan het winnen is. Ik heb inderdaad geen keuze over hoe ik verlies. Wat ik nu kan doen, is nadenken. Nadenken over hoe ik kan terugkomen. En hoe ik ga winnen. Ik had gemist. Het kan nog niet voorbij zijn. U heeft nog 3 zetten voordat hier uw schaakmat staat. Niet afgelopen. U lijkt me erg gefixeerd op het winnen. Hoe komt dat? Waar draait het spel dan om volgens jou? Win je niet graag misschien? Nee. Ik hou van winnen. Ik kan verliezen, ja. Maar ik hou vooral van het spel. Schaakmat. Dank je wel. Goed? Sorry. Bel me wanneer je tijd hebt en dan doe ik graag een rematch tegen je. Zeker. Het was een interessant spel. Ja. Dank je wel. Proficiat. Je had het moeten zien. Je was echt zo hard gefocust op winnen. Maar eigenlijk, ik ben wel een zeer sympathiek in dat. Doet je dat nog om zo kalm te blijven tijdens het spelen? Ik zie geen reden om mijzelf op te jagen tijdens het schaken. Ja, dat is waar. Maar ik bedoel, al die anderen lijken echt heel serieus om te gaan met dat spel. Oh. Het is ook wel echt een heel serieus spel, hè? Oh, zie, dat bedoel ik dus. Jij lacht, jij blijft jezelf. Al die anderen die lijken tot al van persoonlijkheid te veranderen, eens dat ze aan dat spelbord zitten. De professor legt heel erg nadruk op focus en concentratie. Volgens mij komt dat bij mij iets minder duidelijk naar boven. Schaken is voor mij veel meer dan alleen maar een spel om geld te verdienen. Het coole aan schaken is dat dat kan zijn wat je maar wilt. Dat overstijgt ras, geslacht, politiek, religie, leeftijd. Wat uw situatie ook is, iedereen kan genieten van een goed gevecht tot de dood. Wat? Ja, op het schaakbord. Voor mij blijft schaken toch maar een oorlogsspel. Nog niet genoeg gehad. 5 minuutjes. Mijn lieve schat. Het is echt wonderbaar hoe jij naar mij lacht. Jij bent voor mij het meest unieke hier op aard. Mijn lieve Lize, de koningin. Mijn lieve schat. Krijg ik dan nu mijn beloning? Mijn lieve Olly, mijn lieve schat. Zonder last bekoor je mij en sta ik mat. Ik vraag heel even alleen met jou te zijn.
aan u uitgelegd wat vragen voor mij betekent. Dat weet je toch. Laat me even 5 minuutjes en daarna heb jij nog genoeg tijd voor onszelf. Mijn lieve schat, het is echt wonderlijk waar je mij naar mij laat. Jij bent voor mij het meest unieke hier op aard. 5 zetten. Wat? Je krijgt van mij 5 zetten, niet meer. Dank je. Hey. Wilt u mij vergezellen? Zeker. Ik heb wel maar 5 zetten gekregen van mijn vriendin. Oké, ja, u gaat meer dan 5 zetten nodig hebben om het spel te spelen, hoor. Maar goed, kent u de regels? Ja. Dan mag u beginnen. U lijkt wel heel zeker van uw stuk. Ik moet wel. Ik heb maar 5 zetten gekregen. Maar ik vrees dat ik ze niet alle 5 nodig heb. Bedankt voor het spel. Wat is er nu, hè? Je had op zijn minst die 5 zetten kunnen gebruiken. Och, garme die je vindt. Bedankt voor dit spel. Och, zo klink ik helemaal niet. Jawel. Maar toch was jij volledig jezelf gebleven. Is goed, je maakt je punt duidelijk. En het was trouwens niet nodig om je elke keer bij elke zet om te draaien, hè? Als de geest kalm is, dan komen jouw eerlijke gedachten naar boven. Ik blijf gewoon spontaan. Oh, er is een shift vrijgekomen. Vind je het erg als ik... Maakt niet uit. Moet ik u wegbrengen? Nee, dat moet niet, schat. En ik denk dat je opa het wel eens zou appreciëren als ze vanavond wat eerder zou thuiskomen. Je hebt gelijk. Allee. Bye. Ik stuur u naar mijn werk. Ja, voorzichtig, hè. Love you. Mijn lieve Lize. Mijn lieve schat. Oh, sorry, ik had u niet zien staan. Verontschuldigingen zijn niet aan de orde. Meneer Oliver? Ik heb uw prestatie mogen aanschouwen. Pardon? Uw schaakpartij? Zeer indrukwekkend. Dank u wel, meneer. Martens. Hugo Martens, mijn excuses. Ik heb u in het publiek zien zitten. Voor mij vereerd dat u mij heeft opgemerkt. Ik vind het alleen spijtig dat ik u niet persoonlijk heb kunnen feliciteren met uw overwinning. Het is heel vriendelijk dat u mij daarvoor nog komt opzoeken, meneer Martens. Zeg maar, Hugo. Hugo. Ja. Excuseer, Hugo. Ik moet wel eigenlijk vertrekken. Ik word thuis verwacht. Ja, door uw grootvader, hè. Excuseer. Genoeg verontschuldigd, meneer Oliver. Ik weet wie u bent. U bent een zeer talentvolle jongeman. En u bent leerling van professor Robert van der Meer. Hoe weet u dat allemaal? Wij kennen elkaar. U kent mij niet. Maar ik ken uw vele prestaties. En ik ben altijd op zoek naar talentvolle jonge geesten die niet alleen graag achter het schaakbord zitten, maar ook graag wat geld verdienen. En tussen ons, gezegd en gezwegen, wie verdient er nu niet graag wat centjes? Wat wilt u van mij? Ik persoonlijk? Ik geniet het liefst aan de zijlijn van een goed potje schaak. En wat mijn aanwezigheid hier voor u betreft, dat is enkel en alleen de gelegenheid voor u om geld te verdienen door te doen wat u het liefste doet. Wel, ik waardeer uw pogingen om mij te overtuigen, meneer Hugo. Maar spijtig genoeg zal ik uw voorstel moeten weigeren. Het gaat niet echt goed, hè? Met uw grootvader? Ik verbied u om zo te spreken over mijn grootvader. Als dit een of andere laatste wanhopige poging is om mij te overtuigen, wel, dan heeft u het heel goed mis. Ik ken uw broer, Liam. Ik wil jullie alleen maar helpen. Uw broer heeft mij gecontacteerd.
omdat hij weet dat jij het talent hebt om hier allemaal een einde aan te maken. Hij weet ook dat hij niet alleen aan dat geld gaat kunnen komen. En de competitie waarvoor dat ik u wil inschrijven, met uw talent, die is gedaan voordat hem begonnen is. Deze beslissing die neemt een levensomwenteling met zich. Om hoeveel geld draait het? 850.000 euro. Dat is het prijsgeld dat bevestigd werd. Op één competitietijd. Hij sprak eerder over één wedstrijd. Zijn je daar zeker van? Ik ga dat toch ook niet verzinnen. Nee, maar er klopt toch iets niet volgens mij. Ik was ook eerst verbaasd toen ik dat prijsgeld hoorde. Maar uiteindelijk lijkt me dat logisch voor zo'n grote wedstrijd. Zeker als je bedenkt dat Magnus Carlsen ooit 750.000 euro gewonnen heeft. Ja, maar dit is een competitie bestaande uit slechts één wedstrijd, Olly. Wie is Magnus Carlsen? Schat, alsjeblieft. Liam, zegt jij ook eens iets? Heb je niet wat meer details wat die competitie precies inhoudt? Ja. Ik heb een gesloten envelop meegekregen. Maar ik mocht die pas openen als ik thuis kwam. Laat eens zien. We bestaan uit één enkel duel tussen twee deelnemers. Standaardregels worden nageleefd. Ja, dat klinkt logisch. In het kader van dit sociaal-psychologisch experiment. Ja, daar heb je dat woord weer. Wat bedoelen ze daarmee? Ja, hier staan in eerste instantie de basisregels opgesteld die je dient te respecteren in een normale competitie. Maar dan staan er een aantal taken die je moet vervullen alvorens de competitie officieel van start gaat. Welke taken? Ik moet een team van 8 man samenstellen. Waar ik zelf niet ben bijgerekend. Maar ik snap het niet. Spelen jullie dan tegelijkertijd? Of misschien zijn dat mogelijke wissels, zoals bij de voetbal? Het enige wat ik weet is wat er in die brief staat. En daarom heb ik jullie naar hier laten komen. Ik zou graag een team hebben waarop ik kan vertrouwen. Lieve schat, het is superleuk dat je ons hierbij wilt betrekken, maar voor zover dat ik weet zijn mijn belangen niet zo in schaken als jij. Maar jullie kunnen het wel. En er staat nergens dat jullie moeten spelen. Ik moet gewoon mijn team hebben. Liam? Kijk, je hebt nu eens kans om geld te verdienen. En daarmee opa te helpen. En misschien zelfs te redden. Ik sta altijd achter je, broerke, dat weten. Je mag mij als een van je teamleden rekenen, maar... Op mij kunt je rekenen, schat. Het is niet alsof ik iets anders te doen heb. Goed. Dan moeten we nu alleen de andere 5 teamleden vinden. Komt jij speed even naar mijn bureau, dan kunnen we de mogelijke scenario's eens uitschrijven. Goed, Oliver. Kent jij nog 5 man? Oliver, je bent weer gegroeid. Heb je wat kunnen rusten? Maak je maar geen zorgen, hè, opa. Liam en ik, wij gaan voor je zorgen. We hebben een oplossing gevonden. Je gaat een dagje in het gezelschap zijn van Marie. Oh, Marie. Ja, opa. Deze speel ik zoals alle anderen. Voor u. Het leven is zoals een schaakspel. Elke beslissing die je neemt, heeft er zijn eigen omwenteling bij. Vandaag heb je mijn kampioen, mijn elite team. Ik heb hier zo hard naar uitgekeken, meneer Oliver. Het waren inderdaad een paar lange dagen. Ik zie dat jullie nu compleet zijn. De anderen zijn reeds aangekomen. Alleen stellen we ons allemaal de vraag:
wat er hier vandaag van ons verwacht zal worden. De richtlijnen waren nogal vaag. Geduld, beste meneer. De details behoren tot het experimentgedeelte van deze competitie. Ga alsjeblieft door de deur en volg mijn assistent. Die zal u verder richtlijnen. Hoezo? Het schaakteam krijgt andere richtlijnen van de hoofdspeler. Doe dat alsjeblieft. Dat bedoel ik. Als u mij zou willen volgen, meneer Ron. Kom, meneer Ron. Publiek komt later. Ik kan u al prijsgeven dat we vandaag zonder publiek gaan spelen. Maar u kan mij als publiek aanschouwen. Het ging toch gewoon over één schaakwedstrijd? Absoluut. Absoluut, we zijn nog gewoon op uw tegenstander aan het wachten. Maar dan mag u er niet van weerhalen om al een plek uit te kiezen. Waar ga ik zitten? Zeer goede vraag, Merel. Het is volledig aan u. Maakt u graag zelf de eerste zet? Wacht u liever af totdat uw tegenstander de eerste zet heeft gemaakt. Dat is een zeer mooie beslissing, meneer Robben. Welkom, beste schakers. Jullie hebben ondertussen waarschijnlijk wel gemerkt dat het een klein beetje anders is dan wat jullie gewoon zijn. Maar geen zorgen, de basisregels zijn hetzelfde. Het enige wat dat voor jullie verandert is één klein aspect. Aanschouw! Het psychologisch aspect dat we gelinkt hebben aan het befaamde strategiespel. Wat is dit? Dit! Meneer Oliver, dit is zoals in uw contract stond het psychologisch aspect aan dit experiment. De pionnen, dat is de ziel van het schaken. Jij moet u de volgende vraag stellen. Hoeveel belang hecht ik aan elke pion? En hoeveel belang hecht ik aan elke ziel? Hoeveel belang hecht ik aan het spel? Mag ik weten wie ik voor mij heb zitten? Dat is niet van belang. Het is fijn dat je een koffiekletsje wilt doen, dat je tegenstanders wil leren kennen, heel plezant, ja, maar dat is niet van belang. Wat dat jij nu moet doen, jij moet je focussen op je stukken, jij moet spelen. Nog één ding. Wat gebeurt er daar, als er hier een schaakstuk wordt weggenomen? Spelen en ontdekken. Waarom zijn de pionnen onbemand? Het zou zonde zijn. Pion Team Zwart gevallen. Hier gaan we dan. Sluit alle invloeden van buitenaf af. Negeer ze. Jij moet je focussen op je eigen denken. Jij bent de schaker, niet het schaakstuk.
Schaken draait om zoveel meer dan alleen wat er zich op het spelbord bevindt. Dat is veel voorzichtiger dan dat ik van u gewend ben. Schaken, dat is net zoals echte leven. Je wint door vooruit te denken. Dom plan. Beter een dom plan dan geen plan. Wat is dit? Dit is een mop. Shh. Rustig, meneer Oliver, kalmpjes aan. Geef mij één reden dat ik nog verder ga met uw gekke spel. Uw pompen. Oliver, nee, je maakt een spel. Was het jij nu allemaal zot geworden? Als je nu stopt, dan gaan we er allemaal aan. Ik zou luisteren naar uw broer als ik van u was. Zij hebben hun richtlijnen gekregen, zij wisten wat hun te wachten stond. En zij wisten ook dat zij als schaakstuk niet mochten spreken. En daar staan sancties aan vast, was het niet. Liam, ga weg. Liam, loop daar weg. Liam, blijf daar toch niet staan. Liam, loop daar weg. Liam! Liam! Moet ik tot 3 tellen? 1. 2. Oliver! 3. Was dat echt nodig? Nee, Hugo Martens, dat was niet nodig. Gaan we dat nog een keer doen? Nee, Hugo Martens, we gaan dat niet meer doen. Wat zeggen we dan? Sorry, Hugo Martens. Het is oké, meneer jongen. Ja? Het is oké. Speel maar rustig verder. Ik heb ook maar 1 keer naar het spelbord gekeken. Fuck, zeg jij nu weer wat bullshit aan dat kramen? Elke schaakmeester was ooit een beginner. Ooit al eens gehoord van beginnersstrategieën? Fuck uw tactiek! Tactiek is weten wat te doen als er iets te doen valt. Weten wat te doen als er niks te doen valt. Dan gebruik ik strategie. Liam was al op de hoogte van uw illegale spelletjes. Hij had schulden bij u, die hij had gekregen door zijn gokverslaving. Hij wou ze inlossen, dus ging hij zich opofferen als speler in een van uw psychologische spelletjes. Daar was ik niet van op de hoogte. Tot bij mijn laatste gesprek met mijn opa. Elke beslissing die je neemt, heeft er zijn eigen omwenteling bij. Hij zei toen exact dezelfde woorden die jij gebruikte. Liam heeft met zijn keuzes heel ons leven op stelten gezet. Maar hij wist niet dat ik de schaker ging zijn in uw volgend spel. Vanaf dat dat geweten was, was het enkel een kwestie van voorbereiden. Liam wou niemand in gevaar brengen. Ik wil niet dat jullie meedoen aan die competitie. Maar wie zou mijn tegenstander worden? Sarah, haar vader, was ernstig ziek. Ik had heel veel geld nodig voor het genezingsproces. En zij zat 2 jaar geleden in exact dezelfde situatie als ik. Alleen verloor zij het spel. En daardoor ook al haar dierbaren. Geen geld. Geen genezing. Geen familie meer. Shut the fuck up. Je hebt alles weer mooi aan elkaar gepuzzeld. Maar als je het nog niet door had, jij het niemand niet meer. Je bent hier helemaal alleen. Een overwinning is altijd mogelijk voor iemand dat niet stopt met vechten.
zoals ik al zei. Schaken, dat is net zoals het echte leven. Je moet vooruitdenken om te winnen. Vijf zetten. Meer was er niet nodig. Schaakmat. You die by one, that's what they say. Well, in this life, I tell your son, it's an easy price to pay. Lightning strikes, we catch a fire. Forever one brothers when we ride. No matter what, we hold our own. Take the world by a thunderous storm. When the I'm sick.